Dit is Tatum, het jongste vrouwtje. En dat is onze trouwe Boets. En over 3 jaar mogen ze een nestje maken en er komen er meer honden. Hoe heten de honden? Dat kleintje, dat is Peres. En de halve husky, dat is Kaya. Nora? Ja. Leuke naam voor een hond. Heeft u al van project Waaks gehoord? Waaks? Nee, wat is dat? Ja, Waaks, buurt, denk ik. Houdt de buurt in de gaten. Vincent, project Waaks. Project Waaks, dat is een samenwerkingsverband van hondeneigenaren, politie en gemeente. We willen met dit project Waaks de hondeneigenaren een actieve rol geven. Tegen de opsporing van woninginbraak en auto-inbraak. Hondeneigenaren, dat zijn extra ogen en oren in de wijk. En op die manier, in het kader van Utrecht Veilig, dat doen we samen. Willen we de hondeneigenaren echt een actieve rol geven in de opsporing van criminaliteit. Als ze u nou zouden vragen, of zou u zichzelf daarvoor op willen geven? U loopt ook met uw hondje rond. Nou, niet opgeven denk ik, maar je doet het automatisch, denk ik. Verleden week liepen er daar 2 hele kleine kindjes bij het water. Ja of 3. Voor de rest niemand in de buurt. Vrouwtje van eens een woonboot, die trok de ramen open van... Goh, mevrouw, kan u ze weghalen? Dus ja, dat vind ik dan toch wel een beetje opletten. Roll over Beethoven, they're rocking in 2x2. Ik ben nogal gepikeerd op het hondenbeleid dat ze niet los mogen lopen. Ik kreeg laatst al een boete van €90. Daarnaast ook nog eens voor de politie te gaan werken. Als jullie nou eerst ervoor zorgen bij de politie dat de honden los mogen lopen, weet je wel. En dit is echt een plek voor honden ook om los te lopen en blij te zijn en gelukkig. Dan wil ik ook wel van mijn beurt, van mijn kant uit, een beetje opletten om me heen kijken. En als ik iets verdacht, dat rapporteren. Ah, je wilde wat voor terug? Ja, inderdaad. Voor wat hoort wat? Ja, woef. We willen de mensen ook die zich hebben aangemeld voor Waaks echt specifiek informatie geven over waar criminaliteit plaatsvindt in hun buurt. Van daar wordt veel ingebroken of we zoeken een signalement van een verdachte. Dan geven we ook het signalement door aan de Waaksdeelnemers, zodat ze daar echt actief op kunnen uitkijken. Leren ze bij Waaks dan ook beter daarop te reageren of? Ja, als ze verdachte omstandigheden zien, dus nou, bijvoorbeeld een woninginbreker of een auto-inbreker, ga er niet zelf op af. Bel 112 en blijf op een afstand volgen. Let goed op hoe de verdachten eruit zien, wat voor kleding hebben ze aan, hoe groot zijn ze en looprichting. Probeer het op een afstand te observeren. Eigen veiligheid staat voorop. Kijk, ik laat mijn hond uit en ik hou mijn hond in de gaten. Omdat ze met andere honden niet kan. Dus ik ben meer met mijn hond bezig dan eigenlijk met de omgeving. Dus ja. Nou, valt mij iets op, dan zeg ik, dan hou ik even staande en dan kijk ik wat is er aan de hand. Niet echt bewust. Als jij op straat loopt met je hond, waar let jij dan specifiek op? Nou, dan let ik op veranderingen in de wijk. Je loopt toch vaak een beetje je vaste rondje. En dan zie je vaak onbewust veel meer. En ja, als je daar wat bewuster mee bezig bent, dan zie je dus bijvoorbeeld vreemde personen, grote groepen die in één keer in de straat rondlopen. Of mensen die in auto's kijken. Of mensen die uit de bosjes komen. Het is vaak een beetje je intuïtie wat werkt. En wat je dan moet volgen. En dan kun je heel ver komen. Ik ben altijd als ik mijn honden aan het wandelen ben, dan loop ik helemaal rond, weet je wel. En achterlangs, dan over de vecht. Dan ben ik een beetje in trance, weet je wel. Dus ik zit een beetje over dingen na te denken. Maar het is een beetje mijn meditatie van de dag eigenlijk. Maar ik wil ook wel een beetje opletten. Als ik me nou aan wil melden, hoe moet ik dat dan doen? Nou, dat kan bij het plaatselijke wijkbureau van de gemeente. En dat kan ook via internet op www.utrecht-veilig. En dan even de linker kolom aanklikken op Waaks. En dan kunt u zich aanmelden voor het project Waaks. Roll over Beethoven. Roll over Beethoven.